Leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Op dit moment staan wij hier zo. Iedereen weet wel waar natuurlijk, België. We gaan even kijken. Maar ja, ik ben toch benieuwd of we nog wat kunnen scoren en zo. Dus let's go, we gaan er naartoe man. Ja mensen, op dit moment zijn we dus in Baarle. Het is, het is best wel druk in dit dorp. We gaan even kijken of ze nog wat hebben. Het is mooi weer. Dus het is wel de moeite waard om te kijken hoe of wat. Ja mensen, op dit moment staan we dus bij de grensovergang. Kijk, België en Nederland. Aan die kant heb je al die vuurwerkshops natuurlijk. Film maar even daar naar de cameraman. En het is fucking druk hier, niet normaal. Ja. We zien ook fucking veel Feyenoord supporters. Want Feyenoord kan kampioen worden ofzo. En daarom gaan ze allemaal fakkels kopen, weet ik veel wat. Het is echt best wel vol met Feyenoord supporters. Maar ja, we gaan even kijken of ze überhaupt nog wat hebben. Toch? Ja, toch. Let's go, kom. Ja mensen, zo te zien is Zena ook dicht. Dat is wel jammer man. Ik had hier wel even een kijkje willen nemen. Ja mensen, hij is dicht. Normaal gesproken ga je hier naar binnen natuurlijk. Ja man. Ja, we zijn nu in de pijpershop mensen, zoals jullie kunnen zien. 7 juli man, dan is wel de kaki, matten gaan eruit natuurlijk. Hier mooie cakes, zo heb je deze ook hè, 2 inch. Het zijn gewoon shells hoor, ja, het zijn gewoon shells verpakt. Ja, en fakkeltjes. Fakkeltjes voor de supporters. Goedemorgen. Alles. Ja, lachen man. Ja mensen, op dit moment lopen we terug naar de auto. We zijn nu op dit moment lopen we al in Nederland. We hebben wel best wel wat gehaald. Alleen ja, ik dacht dat Zena open was. Wel slecht dat ik niet op de site had gekeken. Ja, ik moest sowieso moest ik deze kant op. Omdat ik moest sowieso deze kant op. Maar ja, best wel winkels waren dicht, waaronder Zena. En dat vind ik best jammer, want ik wilde ze wel wat vragen stellen en zo over die nieuwe regels. Maar goed, dan gaan we gewoon binnenkort nog een keer terug. Maar we hebben best wat ingeslagen voor de komende video's. Dus ja, dat komt goed. Even kijken. We moeten naar links, hè? We zijn net hier iets langs gekomen. Ja, nee, dat weet ik. Toen liepen we anders. Op dit moment ben ik hier met 2 boys. Ze zijn er best wel vaak bij. Dat zijn de stokertjes van YouTube. Willen jullie dat erin hebben of niet? Ja, doen we. Zet ik die shout ook. Dus jullie kunnen allemaal hun kanaal ook even checken. Link staat in de beschrijving. Ja, ze zijn er best wel vaak bij met de opnames. Dus ik ben nu met hun naar Baarle gegaan. Ik ga even wat inkopen doen. Dus ja, komt goed man. Het is sowieso fucking lekker weer hier. Alleen waar ik nog wel even op terug wil komen is die nieuwe regelgeving. Die winkels hebben best weinig op voorraad op het moment. Het was nu best wel druk. Het leek gewoon alsof het herfstvakantie was of zo. Maar dat kwam omdat Feyenoord kampioen kan worden of zo een deze dagen. En daardoor waren er allemaal Feyenoord supporters die hier rookbommen gingen halen en zo. Maar de rest is allemaal uitverkocht. Dus die matten en zo die er hingen en weet ik veel wat, is allemaal uitverkocht. Omdat ja, waarschijnlijk gaan die eruit, 7 juli. En ja, waarom zouden ze ze dan nog op voorraad hebben? Dus ja, dat is best verrot dat ze fucking veel niet op voorraad hebben. Maar goed,
We gaan even, ik zal in een volgende video zal ik even uitleggen wat er precies gaat gebeuren of wat er op dit moment al duidelijk is met de nieuwe regels. Of waarschijnlijk staat die video nu online, dus dan kunnen jullie die video even checken. We gaan nu naar de auto en dan gaan we weer terug richting Nederland. Het was geen hele lange trip, maar het is best wel lach om hier nu eigenlijk in hartje zomer te komen. Ja, het is nu geen zomer, maar jullie weten wat ik bedoel. Heel veel dingen van loodsvuurwerk. Heel veel gratis. Flesje Cobra, nog wat strijkertjes. Smoke fountain.